Welkom bij Lubach. Dankjewel, hartelijk dank. Mijn naam is Arjen. We hebben een supervolle show met gedoe bij de Partij voor de Dieren. Donald Trump en de FIFA komen langs. Maar we gaan eerst even naar verkenner Wouter Koolmees. Want die heeft zijn verslag gepresenteerd. En hij stelt voor dat D66 en het CDA eerst met z'n tweeën gaan onderhandelen. En bij RTL Nieuws hadden ze het over de rol van de VVD. Goedemorgen, Frits. Ja, een sleutelrol voor de VVD, dat klinkt op zich als een hele speciale en ook wel belangrijke en misschien wel zelfs positieve positie. Ja. What the fuck? Dit is volgens mij een subtiele hint naar een breed middenkabinet. Oké, maar Koolmees' taak zit er nu op en zijn opvolgers, de informateurs, zijn al bekend. Dat worden Hans Wijers van D66 en van het CDA Sybrand Buma. Sybrand Buma? Maar dat betekent... Gefeliciteerd, Sybrand. Of moet ik zeggen... verkeerde knopje. Of moet ik zeggen... Chapeau. Ja! Dat kan weer! Lekker gewerkt. Lekker gewerkt allemaal. Ook leuk voor Hans Wijers. Vandaag werden ook 70 nieuwe Tweede Kamerleden geïnstalleerd. Een van die nieuwe mensen was voormalig EO-presentator Thijs van den Brink. Die gaat de Kamer in voor het CDA en hij weet al welke onderwerpen hij in zijn portefeuille krijgt. Integratie mag ik doen, arbeidsmigratie mag ik doen. Wat is er? Nou, best veel al. Want integratie is al een zwaar ding, denk ik. Ja, en belangrijk, volgens mij. Drugs mag ik doen. Thijs van den Brink is gewoon de politiek ingegaan om drugs te kunnen doen. Dan zag ik nog Marjolein Faber, die komt weer terug in de Kamer. En zij gaat zich niet bezighouden met asiel, maar met welke onderwerpen dan wel? Gaat u de asielportefeuille weer doen? Nee, want ik ben daar minister op geweest op dat vakgebied. En dan is dat niet kies als je daar dan woordvoerder op gaat doen. Maar ik kom wel bij justitie en dan bij politie, brandweer, nationale veiligheid, rampenbestrijding. Ja, Marjolein Faber gaat zich bezighouden met rampen. Ik denk dan wel, is dat dan geen belangenverstrengeling? Maar goed, voor sommige Kamerleden was vandaag trouwens echt een feestje. Hier, kijk, Caroline van der Plas, die staat daar in het groen lekker te dansen. En dan denkt ze, oh, oké, dit is een beetje gênant. En dan denkt ze, ah nee, fuck it, ga ik nog een keer! Hey. En Jessicus, kijk, Jessicus, die gaat helemaal los, joh. What the fuck? Jesse, wat doe je? Die hebben denk ik iets gekregen van Thijs van den Brink. Maar goed, ik maak me ook wel een beetje zorgen over de nieuwe Tweede Kamer. Want er zijn veel Kamerleden met ervaring weggegaan. Zoveel zelfs, dat er in totaal 136 jaar aan ervaring is vertrokken. Wauw, alsof Rob Trip weggaat bij het journaal. Al denk ik van sommige Kamerleden wel, hoeveel ervaring gaat er nou echt verloren? Zoals bij PVV-Kamerlid Vincent van den Born. Die we vooral kennen van dat hij bijna niks deed en er bijna nooit was. Nou, die had gisteren ook zijn laatste werkdag, maar hij werd nog wel even genoemd. Vincent van den Born heeft afgezegd. Wauw. Applausje voor Vincent. Toch nog een afscheid. Een afscheid in stijl. Vincent van den Born. Born to be afwezig. Ik hoop wel trouwens dat hij niet zelf zijn opvolger gaat inwerken, toch? Ja, de zaal hier met die blauwe stoeltjes. Ja. Ja, ik weet nooit wat ze hier doen, maar... Goed, ik zal thuis even laten zien hoe het werkt met Netflix en zo. Kom maar, kom maar. Ja. En je had ook nog PVV'er Willem Boutkan. Die kwam 2 jaar geleden nieuw in de Kamer. En die is nu alweer weg. Terwijl die net door begon te krijgen hoe alles een beetje werkt. Er wordt natuurlijk altijd gezegd, Geert bepaalt alles alleen. Ja, maar ik bedoel, laten we eerlijk wezen, ook de PVV is gewoon een democratische partij, hoor. Ja, dus er werd ook wel gevraagd, Willem, wat vind jij ervan? Ja, dat wordt niet persoonlijk gevraagd natuurlijk. Dat is natuurlijk de gekkigheid, dat zullen we net al mensen. Wat? Adviesvraag aan mij? Heb je enig idee wie ik ben? Nee. Geert ook niet. Nou, dat was de Tweede Kamer, maar ook in de Eerste Kamer is er van alles aan de hand. Hier, de ooit zo deftige Eerste Kamer is een ratje toe vol afsplitsers en overstappers. En dit vond ik het opvallendst. Er zijn 2 aparte versies van de Dierenpartij. Hier, chaos in Eerste Kamerfractie Partij voor de Dieren. 2 kampen claimen fractie. Nou, hoe zit dat in de Eerste Kamer? Daar heb je nu 2 groepen, eentje van 2 en eentje van 1... die allebei claimden dat zij de ware Partij voor de Dieren zijn. Ja, en daar moest een beslissing over genomen worden. Wie mag zich de Partij voor de Dieren blijven noemen? Ja, wie mag zich de Partij voor de Dieren blijven noemen? Je zou denken, de Partij voor de Dieren.
Maar dan ken je de Partij voor de Dieren nog niet. Nou, wat is er aan de hand? De Partij voor de Dieren had in principe 3 Eerste Kamerleden. Nico Kofferman, Peter Nicolai en Ingrid Visseren. Dat is toch grappig, toch? Dan zit je bij de Partij voor de Dieren en dan heet je Nicolai. Want Ruben Nicolai was een lama, snap je? Dat is een dier. Dus dat is leuk. Oké, maar laten we beginnen bij die eerste dan, Nico Kofferman. Het verhaal begint bij hem, oprichter van de partij Nico Kofferman. Hij zei zijn lidmaatschap van de partij op uit onvrede over de koers. Ja, Nico Kofferman was niet blij dat de Partij voor de Dieren zich ging bezighouden met andere dingen dan alleen dieren. Hij vindt dat de Partij voor de Dieren te veel bezig is met Gaza. En hij was het er niet mee eens dat de partij wil investeren in defensie. En dat snap ik ergens ook wel, want dieren en wapens, dat moet je ook echt gescheiden houden. Toch? Zag ik een documentaire over een stel apen met geweren en dat liep totaal uit de hand. Doodeng. En even voor de duidelijkheid, deze ruzie gaat dus niet over de partij Vrede voor Dieren. Dat was eerder dit jaar al een afsplitsing binnen de Partij voor de Dieren. What the fuck, de Partij voor de Dieren is een soort regenworm die je door midden chopt en dan leven ze allebei verder. Oké, nou, Nico Kofferman stapt dus uit de Partij voor de Dieren. Maar, nu komt hij, hij wilde wel voor de Partij voor de Dieren in de Eerste Kamer blijven zitten. Dat is krankzinnig, toch? Dus hij is niet van de Partij voor de Dieren, maar wel van de Partij voor de Dieren. Dat is echt... alsof Schrödingers kat de politiek in is gegaan. Nou, zijn dierencollega Ingrid Visseren snapte er ook niks van. Hij heeft in verkiezingstijd publiekelijk zijn partijlidmaatschap opgegeven. En daarna wilde hij fris en vrolijk door als vertegenwoordiger van de partij in de Eerste Kamer. Dat is echt een politieke doodzonde. Ja, dat staat bij de Partij voor de Dieren net onder de doodzondes kalfsleren flyers laten drukken voor de campagne. En de fractieborrel organiseren in Eetcafé de Bloedworst. Nou, Ingrid Visseren vond dat Kofferman de fractie uitgegooid moest worden. Maar wat vond de derde senator, Peter Nicolai, er eigenlijk van? Die zal toch ook wel woedend zijn? Ik moest Kofferman eruit zetten. En ik heb gezegd, nou, ik zet niemand eruit. We moeten bij elkaar blijven. We moeten bij elkaar blijven? Maar je collega heeft net zijn lidmaatschap opgezegd. Nou, oké, Peter Nicolai koos dus de kant van Nico Kofferman, die geen lid meer is. En die twee zeiden daarna, wij zijn nu de ware Partij voor de Dieren. Nou, het partijbestuur boos, die zeiden, nou, dan zetten we Peter Nicolai ook uit de partij. En trouwens, Ingrid Visseren is wat ons betreft de ware Partij voor de Dieren. En dat hebben ze ook meteen aan de Kamervoorzitter laten weten. Ingrid Visseren hoort niet meer bij die andere twee. En dus was dit nu de situatie. Er waren nu 2 partijen voor de dieren. Maar je vraagt je toch af, wat heeft deze Partij voor de Dieren nou nog te maken met de Partij voor de Dieren? En wat verband heeft uw Partij voor de Dieren hier nu nog, uw fractie, met die Partij voor de Dieren, met het bestuur, met die fractie in de Tweede Kamer? Nou, op dit moment dus niet. Oké, dus in de Eerste Kamer zit nu een Partij voor de Dieren die niks te maken heeft met de Partij voor de Dieren. En zowel deze fractie als deze fractie claimen nu de naam Partij voor de Dieren. Maar dat kan natuurlijk niet. Nou, de Eerste Kamer heeft hier regels voor. En volgens die regels mag de Partij voor de Dieren van Visseren, die dus wordt erkend door het partijbestuur, niet meer de naam Partij voor de Dieren gebruiken. Huh? Want wat blijkt nou? Omdat Visseren heeft gezegd, ik splits me af van Nicolai en Kofferman, is zij officieel de afsplitser en mogen die andere 2 de naam gebruiken. Dus volgens de regels van de Eerste Kamer zijn nu de 2 senatoren die geen lid meer zijn van de Partij voor de Dieren in de Eerste Kamer de Partij voor de Dieren. En degene die wel lid is van de Partij voor de Dieren, niet. Oké. En we toch nog even 1 poging doen om te snappen hoe dit echt zit. En daarom heb ik nu contact met Benno Enkelaar. Hij is van de Partij voor de Dieren. Ja, meneer Enkelaar, goedenavond. Ja. Ja. En een hele goede avond, meneer Lubach. Ja, meneer Enkelaar, u bent dus van de Partij voor de Dieren? Nog wel, ja. Tenminste, ik weet niet hoe laat. Is het al 10 uur geweest? Ja. Oh nee, dan niet. Maar waar bent u dan van? Dan ben ik van de Partij voor de Dieren. Maar welke Partij voor de Dieren is dat dan? Die van Nico Kofferman? Nee, Nico Kofferman die is van de Partij voor de Dieren. Hè? Terwijl ik zit inmiddels alweer bij de Partij voor de Dieren. Die van mevrouw Visseren bedoelt u? Visseren? Nee, Partij voor de Dieren. Ik begrijp even niet helemaal waar de verwarring nou zit, meneer Lubach. Meneer Enkelaar, sorry, maar
Ik snap hier dus helemaal niks meer van. Nou ja, het is niet zo ingewikkeld hoor. Je hebt dus de Partij voor de Dieren in de Tweede Kamer. En je hebt in de Eerste Kamer de Partij voor de Dieren. En daar, bij de Partij voor de Dieren, zijn 2 mensen weggegaan. En die zitten nu bij de Partij voor de Dieren. En dan heb je nog Ingrid Visseren. Zij is van de Partij voor de Dieren. En zij blijft ook bij de Partij voor de Dieren. Maar zij mag geen Partij voor de Dieren meer heten. Dus zij heet nu Fractie Visseren en niet Partij voor de Dieren. Maar goed, wat de Partij voor de Dieren betreft, vertegenwoordigt zij nog wel de Partij voor de Dieren en niet de Partij voor de Dieren. Als het aan de Partij voor de Dieren ligt, tenminste. Snap je? Het is simpel. Nou, ik moet er heel eerlijk zeggen dat ik het nog... Wacht heel even, meneer Leeuwen. Ik word gebeld. Wacht. Hallo met de Partij voor de Dieren? Wat? Nee. Nee, dan zit u verkeerd, denk ik. Ja, oké, dag. Wie was dat? Nee, dat was de Partij voor de Dieren. Die moesten de Partij voor de Dieren hebben. Maar goed, ik zeg nee, dat ben ik niet. Ik ben de Partij voor de Dieren. Ik kan niet ook nog alle telefoontjes van de Partij voor de Dieren gaan afhandelen. Daar heb ik ook geen tijd meer over voor de Partij voor de Dieren, snap je? Maar oké, krijgen we ooit nog gewoon weer 1 Partij voor de Dieren? Nou ja, als iedereen gewoon even normaal doet en zich aansluit bij de Partij voor de Dieren, dan hebben we straks de Partij voor de Dieren helemaal niet meer nodig. Laat staan de Partij voor de Dieren natuurlijk. Oké, dank u wel. Ik snap er nog steeds geen fuck van. Heel graag gedaan. Bedankt. Oké.